Nou, eens even kijken. Volgens mij neemt hij nu netjes op. Ja. Even mijn stoel erbij pakken. Het gaat allemaal niet zo lekker op Facebook. Facebook heeft een storing. En die storing is natuurlijk ook te merken in WhatsApp en op Instagram. En dus is het niet gelukt om live te gaan. Maar ik wilde jullie het filmpje toch niet onthouden. Want het is tenslotte onze feestweek. Wat houdt die feestweek in? Laat ik daar maar mee beginnen. Eens even kijken wat ik hier heb. Die feestweek is ter gelegenheid van het feit dat we vorig jaar begonnen zijn met het uitbrengen van onze gouden muntjes. Dat is een spaarsysteem. Pardon. Die als volgt werkt. Bij elke besteding die je bij ons doet, krijg je per elke 10 euro krijg je een muntje, een gouden muntje, ter waarde van 50 cent. Dat staat er ook op. 50 cent krijg je van ons, van Cosa Creatief. En dat staat op de achterkant. Dus je hoeft niet te onthouden waar die muntjes ook alweer van zijn, want die zijn van Cosa. Dus bij elke 10 euro krijg je een muntje. Die krijg je bij je aankopen op een beurs. Die krijg je ook bij je aankopen in onze webshop. Die doen we er dus gewoon bij je bestelling. Omdat het dus een week geleden is omdat we een jaar geleden hiermee gestart zijn. En geloof me, er zijn er heel veel in omloop. Er zijn ook al heel veel weer ingewisseld. Maar we gaan er natuurlijk gewoon mee door. Het is niet een tijdelijk iets. Een jaar geleden dus. En daarom leek het me wel leuk om de eerste week van juli, dus dat is nu, we zitten er middenin. Van 1 tot en met 7 juli krijg je dubbele spaarmunten. Dus je krijgt niet bij elke 10 euro 1, maar je krijgt bij elke 10 euro 2 muntjes. Dus dubbele spaarmunten deze week. Die actie die loopt tot en met 7 juli. En de muntjes kun je inwisselen op beurzen. Of als je naar ons toe komt bij een open dag of je bestelling op komt halen. Je mag ook je workshop ermee betalen. Er zijn dus genoeg mogelijkheden om die muntjes weer in te wisselen. Je kunt er dus gewoon mee betalen, hè? Voor alle duidelijkheid. Je kunt er mee betalen. Het is gewoon 50 cent. Dus als je 20 muntjes hebt, heb je gewoon 10 euro waarmee je een deel van je volgende aankopen kunt betalen. Dus dat is ons spaarsysteem. En vorig jaar hebben we deze spaarbusjes daarbij ingekocht. Die zijn van papier maché. En omdat er vraag naar was van hoe gebruik je nou die nieuwe patina effect set van Pentart, dacht ik ga zo'n spaarbusje live, maar goed, niet live dus, maar wel een videootje, decoreren. En dan ga ik ook jullie laten zien hoe je dat patina effect, dat oude patina effect krijgt. Met behulp van deze set. Goed. Live lukt dus niet, dus nu doe ik het gewoon, ik film het gewoon en dan ga ik het als altijd uploaden naar ons YouTube kanaal. En vandaar komt het dan wel weer in de webshop en kunnen jullie het alsnog bekijken. Dat leek me voor nu eigenlijk de beste oplossing. Goed, het spaarbusje, die heb ik. Hij is van papier maché trouwens, zoals je hier kunt zien, hè. Papier maché, maar super stevig. En aan de onderkant zit een dop. Dus het is gewoon echt een heus spaarbusje. En die dop, die haal je er dan uit. Oh, nou dat moet met enig... Ik denk dat ik daar even een dingetje voor nodig heb. Afijn, jullie begrijpen het. Deze kan eruit. En dan kun je hem leeg schudden als je de muntjes gaat inwisselen. Wat heb ik gedaan? Als eerste natuurlijk in de witte gesso gezet. Daarna ben ik begonnen met de patina set. En hoe dat in zijn werk gaat, laat ik jullie eventjes op een ander stukje zien. Want dat moet inwerken. Dat heeft natuurlijk, net als de Rust Effect set, heeft
heeft dit een inwerktijd. En dat is wel 24 en nog wel meer uren, want het werkt maar door en het werkt maar door. Dus deze had ik al een beetje voorbewerkt. Laat ik maar gewoon eventjes beginnen bij jullie te laten zien wat er in zo'n doosje zit. In dit doosje zitten 3 flesjes met vloeistof. En die geven een verschillende reactie op de poeder. Het potje met poeder wat erbij zit. Hier staan ook de kleuren trouwens op. Dit is green en dit is light blue en dit is bluish green. Dus het zijn gewoon verschillende kleurschakeringen. En hier heb ik een proefstukje gemaakt. En hier zie je wat het patina effect is. Hier heb ik het gewoon gemengd door gesso. Dus de poeder gemengd door gesso. Ik ga dat zo direct voordoen. En hier heb ik de poeder gemengd door metallic goudkleurige verf. En dan zie je ook dat je ook hier dat patina effect krijgt. Dus het is een beetje afhankelijk van wat voor effect dat je wilt krijgen. Hier heb ik ook nog een stukje gedaan. Maar dat blauwige, lichtgroenige en die wittige uitslag, dat is dus echt de originele oude vintage look, zeg maar, die je ermee krijgt. En dat doe je als volgt. Ik heb hier gewoon een stukje karton. Even mijn spatel pakken. Oh, die ligt hier. En een beetje gesso. Je doet gesso of de verf, wat je maar wilt, hè. Het kan ook gewoon in, hoe noem je dat? Een soort van lijm. In bijvoorbeeld een medium kun je het ook doen. Maar laat ik het hier maar eventjes mee zien. Die poeder is heel erg fijn. Dat kun je vergelijken met embossingpoeder. Dus doe er voorzichtig mee en zorg niet dat je een blower aan hebt staan of zo. Want dan zit je werkelijk waar helemaal onder. Nou, dat meng je met de gesso. Of waar je er dan ook mee wil mengen. Kijk, je ziet het. Het stuift alle kanten op. Dus dat doe ik heel voorzichtig. Zorgen dat het goed is opgenomen. Ik ga het trouwens op iets anders doen. Want ik was met een soort van projectje bezig. Om jullie weer iets anders te kunnen laten zien. En dat zal ik nu eventjes tevoorschijn halen. Zo. Dit is een variant op wat ik zo direct op het spaarbusje ga doen. En ik leg het jullie zo direct verder uit. Maar ik breng nu eventjes die gesso waarin de patina effect poeder in is gemengd. Die breng ik nu gewoon een beetje her en der aan. Geen idee eigenlijk waar ik dat doe. Ik doe dat maar gewoon een beetje willekeurig. Zo. Nog best een beetje effect in zitten. Dus ik dep een beetje met mijn spatel. En wat ik dan zelf altijd ook nog doe, is een heel klein beetje van die poeder er overheen strooien. En dat doe ik dan met een kwastje. Want zo krijg je dus verschillende effecten. Zie je hoe dat stuift. Het is heel anders als de Rust Effect Powder. Die is veel grover. Maar goed, het is ook een ander effect. Dus er zijn weer andere producten voor nodig. En om nou te voorkomen dat het eraf dingest. Je kunt het ook met een kwast doen. Maar ik doe het gewoon even met mijn vinger. Zodat het in de gesso zit.
gelijk even schoon. Mijn vinger is wel handig. Spatel. En een krafsheet. What a mess. Goed. Dan kunnen we weer verder. Ik zal dit even aan de kant leggen. Even kijken hoor, want het hoeft niet helemaal droog te zijn, maar ik wil het toch eventjes ietsje aandrogen. Dus ik zet heel even de heat tool erop. Nou, dat is wel genoeg. En dan ga je nu die vloeistoffen erop aanbrengen. Gewoon een beetje door elkaar heen. Je moet erin knijpen. Zo komt er niks uit. Dus je moet echt in knijpen om er een druppeltje uit te krijgen. Het is heel grappig om te zien wat er gebeurt als je die vloeistoffen erop aanbrengt. Want het vormt gelijk een beetje een metaal. Ik zal een metaal bolletje, zeg maar. Ik zal hem even omhoog houden. Kijk, zie je dat? Die vloeistoffen zuigen zich gelijk vol met die poeder. En dan eventjes met een penseeltje. Die vloeistoffen verdelen over wat je net hebt aangebracht. En dat laat je dan, het is vrij dik. En dat laat je dan gewoon liggen. En net als bij die Rust Effect set heeft dit gewoon eventjes tijd nodig. Hè? Gewoon even de tijd geven om te gaan verweren. Want dat is natuurlijk eigenlijk wat die vloeistoffen doen. Ik leg dit dus nu gewoon even aan de kant. Zo. En als dit dan uitgewerkt is, even een plekje vinden hoor. Zo. Als dat uitgewerkt is, dan krijg je bijvoorbeeld, zoals hier, dat uitgeslagen groen en blauw en een beetje wittig, wat hier ook doorheen zit. Dat is dat patina effect. Oh, dan zit ik wel heel dichtbij, hè? Zo. En daar. Zie je wel? Goed. Het busje dus had ik in de gesshal gezet. En daaroverheen komt het rijstpapier. En ik heb voor deze gekozen omdat ik dat mooi vond bij de patina tinten. Voor dit rijstpapier van Stemperia. En daar heb ik een stukje afgescheurd. En al zelfs in model gescheurd. Eens even kijken waar ik dan weer heb laten pompen. Waar is hij nou gebleven? Even zoeken hoor. Ah, hier. Kijk, die had ik al, de uitsparing voor de gleuf had ik er al in gedaan. En dan vraag je je misschien af, waarom heb je nog die groen-blauwe tint erop gedaan? Eerst eventjes waar die uitkomt. Pentart heeft ook een patina effect paint. Daarin zitten 5 busjes verf. Kijk. Waar je dus ook weer het patina effect mee kunt nabootsen. Eén flesje is metallic, is een beetje metallic
koper. Beetje oud koper, zeg maar, bronsachtig. En de kleuren acrylverf. Die nodig zijn om ook dat patina effect te krijgen. En deze twee heb ik gebruikt om op het busje te smeren over de gesso heen. En waarom heb ik dat gedaan? Ik gebruik dit stukje papier. En als ik dat op een witte ondergrond doe, dus van de witte gesso, dan is die me te licht. Dat vond ik dan weer niet mooi bij het patina effect. Dus daarom heb ik de ondergrond deze kleur gegeven. Want als ik nu dit erop doe, schijnt als het ware die groene kleur er doorheen. En dat vond ik een mooier effect geven. Dus deze ga ik nu aanbrengen met decoupage en varnish en glue. Eveneens van Pentart. Gewoon een dun laagje aanbrengen met je penseel. Met je kwast, zo je wilt. Ik doe hem niet helemaal in één keer, want het is best een aardig stukje. En oppassen dat ik niet scheef ga. En dan veeg je hem gewoon met je vinger aan. Zo. Die sla ik dan weer even terug tot waar ik ben gebleven. En dan kan ik hem heel makkelijk helemaal rond bewerken. Zo. En het laatste stukje. Even kijken welke ik... Ja, deze eerst. En dan gaat deze er overheen. En dan doe je vervolgens nog een laagje over het hele busje. Dus daar waar je het rijstpapier hebt geplakt. Dat rijstpapier, dat werkt echt zo fijn. Vroeger deed ik het wel met servetten. Ik geloof dat dat nog wel werd gedaan hoor. Wordt gedaan. Maar dit is echt zoveel mooier. En werkt zoveel fijner. Goed. Die zit er nu op. En nu zie je heel mooi dat die blauw-groene tint die ik eronder had gedaan er doorheen schijnt. Zie je dat? Zo kun je een beetje spelen met je achtergrondkleur. Er zit een dingetje. Dan moet hier nog een klein stukje boven. Die had ik ook al voorgescheurd. Zo. En dan had ik nog een stukje uit dezelfde vel rijstpapier gehaald. Dat is deze. En die wil ik dan hier nog hebben. Dus even kijken of ik dat... Ja. Nee, ik neem niet de onderkant mee. Ik doe hem gewoon hier. Nou, er zit natuurlijk nog wel lijm. Dus dat was een beetje een overbodige handeling. Ik doe hem erop. Ik denk dat dat wel mooi is. Hier zit een verdikking en daar leg ik dan dit stukje rijstpapier op. Zo. Ja, dat is leuk. Even afknippen.
Kijk, dat is net zo'n leuk accentje. Dan moet hij eigenlijk eventjes drogen. Maar daar kan ik natuurlijk eventjes mee helpen. En hier, ik denk dat ik daar een kantje of een bandje of een dingetje ga doen. Ja, dat lijkt me wel leuk. Dus ik ga hem nu eventjes droog blazen en dan kan de volgende laag erop. Die flesjes kunnen even aan de kant. Even de heat tool erop. Zien jullie wat een gave combinatie dat is met dat effect, dat patina effect wat hierop zit? Kijk, want het zit als het ware ook een beetje in die swirls van het rijstpapier. Daarom heb ik voor deze gekozen. Ik vond het echt zo gaaf. Deze zit een beetje scheef. Dat is wel een beetje jammer, hè? Nou ja. Ach. Schuif start live, zeiden mijn ouders vroeger. Wat ik nu ga doen is een laagje metallic cracking paste erop aanbrengen. Voor nog wat meer leuke effecten. Want wij zijn dol op effecten. Ook deze allemaal van Pentart. En ook hier heb ik een spatel voor nodig. Maar laat ik nou een spatel. Oh ja. En voordat je dit aanbrengt, die cracking paste, moet je eventjes een primer aanbrengen. Dat is de cracking paste primer. Hoe simpel. Maar deze zorgt ervoor dat er ook daadwerkelijk crackles in komen. Die activeert zeg maar de crackle paste. Even een kwartje vandaan toveren. Yes. Dus je pakt gewoon een beetje van die primer op je penseel. En dan ga je gewoon kijken waar wil ik die crackles hebben. Nou, meestal is dat gewoon een beetje random. Ik wil een beetje om die gleuf heen hebben. Zo. Moet ik wel een beetje opletten waar ik dat heb gedaan natuurlijk. Zo, daar. Nou, dan laten we dan nog een beetje hier doen. Een klottertje hier. Onthouden jullie eventjes waar ik het heb gedaan. Ik ben bang dat ik het straks niet meer zie. En hier ook nog een beetje. Zo. Ja, helemaal leuk. Ook deze moeten we even drogen. Dat mag je gewoon met de heat tool doen. Even kijken hoor, ik had hier wat gedaan. En daar. En hier op dat lichte stuk. Even voelen. Nou. Hij is nog een beetje plakkerig, maar ik ga het gewoon proberen.
Even kijken hoe deze kleur heet. Dit is de... Even kijken hoor. Ik kan het niet lezen. Nou, in de webshop zie je wel de kleuren staan. Dit filmpje wordt natuurlijk weer geüpload naar onze webshop. En onder het filmpje zie je dan alle gebruikte artikelen. Dat is wel zo handig. Dit is in ieder geval oud goud, dat weet ik dan wel. Nou, en dit is een beetje de... Ja, wat is het? Ik vind het echt een super gave kleur. Maar ook een beetje die patina kleur eigenlijk, hè. Beetje blauw-groen. Ik doe dat nu eventjes daarop. Want ik wil ze ook deels gaan mengen. Of in ieder geval gemengd gaan gebruiken. Ik ga een deel ervan ga ik mengen. Zo. Niet helemaal. Maar kijk, als ik het nu oppak, dan krijg ik dus die gemelleerde kleur. En die breng ik nu aan in een laagje daar waar ik de primer heb aangebracht. Nou, ik denk ongeveer hier. En dan hadden we daar nog een plek. Dan pak ik daar de gewone goud. Nou, daar zit alweer een vleugje van die blauw-groene kleur doorheen, maar dat is prima. Hoe dikker je de laag aanbrengt, hoe groter de krekkels. Dus als je een dun laagje aanbrengt, krijg je ook kleine krekkels. En hier wil ik dan wel weer allebei hebben. Zo. En dan een beetje goud naar dat groene toe. Zo, dat loopt dan weer mooi in elkaar over. En dan laat ik dit eigenlijk altijd aan de lucht drogen. Maar volgens de productomschrijving kun je dit ook doen met je heat tool. Dus dat gaan we dan maar eens even proberen. Wat jullie. Een beetje zo. Ik ga eens even kijken. Ik vind hier nog een beetje te veel koper, dus dat doe ik gewoon een beetje op voor het leuke, zeg maar. Niet zozeer omdat het gaat krekken, maar om er een beetje een geheel van te maken. En ach, als we dan toch bezig zijn, dan is het ook wel leuk om nog wat op het dakje te doen. Want het past toch allemaal bij elkaar. Het zijn allemaal dezelfde patina tinten. En met een beetje mazzel, dus heel dun, gaat het misschien toch nog ook wel een beetje krekken. We gaan het zien. Nou zet ik met mijn vingers en die andere. Zo. En dit wat ik over heb, kan ik natuurlijk best nog wel aanbrengen op deze. Kijk, daar had ik al meer op aangebracht en die had ik gemaakt om al aan jullie te laten zien. Want dit is dus het effect wat je krijgt als die gaat cracken. Ik heb met dezelfde kleuren gedaan.
Zie je hoe cool dat is? En hier aan de andere kant. Ik geloof dat ik het zo goed wel in beeld heb, toch? Echt super vet die cracks. Goed, we gaan eens even... Oh nee, eerst even dit schoonmaken. En dan met de heat tool droog blazen. Ik was hier begonnen, dus dat pakken we dan maar als eerste. Ik denk alleen dat dit wel een poosje duurt, maar nou ja, we gaan het zien. Ondertussen loopt er trouwens een actie op onze Facebookpagina. Voor wat betreft de gouden muntjes, omdat het onze feestweek is. Als je onder dat bericht een foto plaatst van de muntjes die je op dit moment in je bezit hebt. En daarbij even het aantal vermeldt. Dan maak je kans op verdubbeling van je muntjes. Dus wij verdubbelen dan jouw aantal muntjes. En dat gaan we natuurlijk eerlijk loten. En dat maken we dan begin volgende week bekend. Want zoals gezegd, de feestweek loopt van 1 tot en met 7 juli. Dat is tot en met zondag. En dan zal ik maandag wel de loting doen en bekendmaken van wie we de loodjes gaan verdubbelen. Ja, ik zie hier aan de rand, daar is het wat dunner. Ik zal hem even wat dichterbij houden. Kijk, daar gaat hij krekken. Zien jullie dat? Die dikkere laag, dat duurt natuurlijk langer. Ja, nu begint hij te komen. Zien jullie dat? Ik zou zelf hem gewoon wegzetten hoor. En gewoon lekker aan de lucht laten krekken. Maar het kan dus wel met je heat tool. Hier zit ook een heel dun laagje, dus dat is ook mooi om te proberen. Kijk, want hij gaat ook een beetje bobbelen als je met de föhn erop gaat. Dus ik zou zeggen, experimenteer en kijk gewoon zelf wat je het mooiste effect vindt geven. Het effect is dus wel anders als je met je heat tool erop gaat. Anders dan dat je het aan de lucht laat drogen. Dan vind ik persoonlijk